zijn hier in het cultuurcentrum van de stad Genk, meer bepaald in de Casino in Waterschei. Dat was vroeger het cultureel centrum van de Mijn en is nu vanaf 1 januari 100% ingericht als een bijkomende tentoonstellingsruimte met mogelijkheden extra voor de stad. De federatie organiseert dit jaar voor de 10e keer een kunstbeurs. En we drukken kunstbeurs. Het moet iets anders zijn dan een gebruikelijke tentoonstelling. Vandaar dat hier ook kunstambachten aan toegevoegd zijn. Jullie kunnen naar deze tentoonstelling komen kijken de vrijdag, de zaterdag en de zondag. Telkens van 2 tot 5 uur met het accent op zondag, verkoopszondag. Dan treden ook nog 2 koren op en van 2 tot 5 houden we hier een unieke kunstverkoop. De 44 deelnemende kunstenaars mogen dan de zondag hun werken extra aan de verf zetten.